Welkom bij Strings Attached, een podcast waarin de gasten minstens één iets met elkaar gemeen hebben. De gitaar vormt een rode draad doorheen hun leven. In deze derde aflevering is gitarist Maarten van den Bemden mijn gast. Maarten van den Bemden. Bert Lietaert. We hebben elkaar dit jaar al een paar keer ontmoet. We hebben het geluk gehad u te gast te hebben in de Roeselaar, in de academie. Ja. Voor een reeks masterclasses en een concert. Wat we doen eigenlijk al de afspraak om eens in het kader van de podcast een gesprekje te voeren. Yes. Maar onze agenda's lieten het vooralsnog niet toe. Mm-hmm. Maar zie, Dit onverwacht. hier in het verre Litouwen, Ja. op het Baltic Guitar Festival, Yes. heb je gisteren met je duo Adentro een fantastisch concert gespeeld. En het geeft ons de gelegenheid om in deze fijne omgeving Ja. even te praten over de gitaar in je leven. Super. Fijn. We kennen je als solist, als lid van het gitaarkwartet, Four Aces gitaarkwartet. Je bent de helft van duo Adentro. Ja. Je had onlangs een drukke tour met Pieter Embrechts en Noemi Schellens. Je geeft les aan de conservatoria van Gent en Brussel. Muziek vormt dus in alle geval vandaag de rode draad doorheen je leven. Ja, absoluut. Ja, dat is zo. En dan vraag ik me af, is dat altijd zo geweest? En aansluitend, hoe, op welke manier en wanneer is muziek in je leven binnengekomen? Ja, het is een moedertaalverhaal. Mijn papa is ook gitarist. Ja, eigenlijk was de situatie bij ons thuis heel dicht bij de situatie bij jullie thuis. Zo. Ik heb ook een broer en mijn papa was er ook van overtuigd dat dat het mooiste geschenk was dat hij zijn zoons kon meegeven. Dus zo vroeg als dat we konden staan, heeft hij geprobeerd van onze gitaar in handen te steken. Als we 3 waren was dat zo nog net aan de moeilijke kant. Maar niet veel daarna lukte dat dus en dan heeft die mens met een ongelooflijk engelengeduld, denk ik, ons door de jaren heen begeleid. Maar zelfs dus voordat we zelf die gitaar vast hadden, weet ik dat er bij ons repetities waren van zijn gitaarensemble, dat hij bij ons les gaf en dat er dus eigenlijk nooit iets anders is geweest dan klassieke gitaar. Okay, dus op een of andere manier is het er inderdaad altijd geweest. Heb ik geen notie van een wereld... Van een specifiek moment ook, waar Ja. er gesproken werd, gelijk het bij anderen vaak is, we gaan naar de muziekschool, het is eigenlijk altijd een aanwezigheid geweest Inderdaad, in je leven. ja. En zelfs verderop dan, als ik dan de academie had uitgedaan, laten we zeggen, met papa, en dan examen deed in Brussel, dan weet ik dat ik zo rond bachelor 2 opeens mijn existentiële crisis kreeg, want aangezien dat het nooit een keuze was geweest voor die gitaar, dat was zo evident van ja, we gaan dat studeren en dan was er ergens een plan B en een plan C, dat in alle onwaarschijnlijkheid is weggedreven. Maar op een zeker moment kom je natuurlijk dan in een context waar iedereen met diezelfde materie bezig is. Heel vaak een stukje strijd heeft moeten leveren. Al redelijk vroeg in hun leven hebben echt moeten die deur zelf openduwen om te kunnen gaan studeren. En als je dan weet van ja, ik zit hier eigenlijk gewoon omdat ik altijd maar gewoon ben doorgedreven, is het heel gemakkelijk om te beginnen twijfelen. Dan zit ik hier dan wel op mijn plaats? Is het eigenlijk wel mijn keuze en mijn richting? Ja. Maar zo gaandeweg is dat dan altijd wel op die koers gebleven. Ja, zo. ja. En de keuze voor de gitaar, want ik krijg vaak de vraag ook, uw kinderen spelen ook gitaar. Oh, en heeft u dan zelf les aan hen? En als ik dan bevestigend antwoord, krijg ik daar vaak de reactie op, goh, dat lijkt me toch niet evident. En ik moet dat tegenspreken. Ja. Dat is eigenlijk altijd heel natuurlijk gegaan en heel fijn geweest. Ook voor mij een heel interessant proces geweest. En als ik erop terugkijk, want het is nog niet ten einde, maar ja goed, de jaren komen snel. Het is ook voor mij een geschenk geweest om dat te kunnen doen. Ja. Maar, als ik je zoons bezig zie, dan snap ik ook waarom. En je merkt ook dat die band tussen jullie ook heel gezond is. En ik merk dat is bij ons eigenlijk ook wonderwel gelukt. Ja. En we hadden het er gisteren over, maar een van de allerfijnste momenten is dan op het moment dat ik al aan het conservatorium zat, dat we inderdaad eens samen, papa en ik, een concertprogramma hebben gemaakt. Of een trio speelden met Lieve, met mijn broer erbij. Dat zijn inderdaad toch heel bijzondere momenten, omdat je zo kunt... vanuit een heel dichte persoonlijke band samen gaan spelen. En ik denk ook dat dat iets is wat ik sowieso in alles wat ik muzikaal doe
opzoek. Van in eerste instantie te voelen dat die menselijke connectie daar is, om dan samen iets te willen gaan uitzoeken met muziek. Want dan is er veel mogelijk, denk ik. Daar wil ik even op inpikken, op wat je zegt. Want althans, hoe ik het zie, je bent niet de stereotype klassieke gitarist, alhoewel je het natuurlijk wel bent, maar je bent van, hoe zegt men dat, van vele markten thuis. Je hebt een hele diverse muzikaal leven. Ook je werk als arrangeur versterkt dat beeld. Hè. Heeft dat creërende en die breedte, is dat iets wat er altijd ingezeten heeft? Ik ga het anders vragen, die creatieve muzikant, heb je die al vroeg in jezelf ontdekt? Ja, dat is interessant. Ik denk dat bewuster en bewuster op mijn pad komt. Ik weet, als ik als kind naar de academie ging, ik heb piano gedaan, ik denk dat ik alles heb gevolgd wat ik mocht volgen in die academie. Dat op het moment dat zo'n tweede thuis wordt, dat een herkenbaar verhaal is voor veel muzikanten. Zo elke dag naar school, naar die academie, er is altijd wel iets om te volgen. En dus daar zaten natuurlijk ook wel vakken zoals vroeger was dat nog AMT, muziektheorie bij en zo verder. En ik weet dat ik zo, als ik in het middelbaar zat, wel zelf schreef en zo, maar niets echt zinnigs. En dan heb ik in het conservatorium altijd, ik vond dat heel complementair om muziekschriftuur bij gitaar te studeren. Zo. Maar ik heb nu, dat is eigenlijk de indruk, met ook een aantal jaar inmiddels zelf harmonieleer en analyse nu gegeven te hebben in Brussel, van meer en meer een totaalbeeld te krijgen. En nu begin ik te voelen dat ik ook een drang heb naar dat arrangeerwerk, maar dat is iets dat heel organisch komt. Als je een duo met gitaar en piano begint bijvoorbeeld, niet veel keuze. Met het gitaarkwartet zien we dat ook om een gepersonaliseerd repertoire te hebben, dat je heel vaak aan het herschrijven bent, maar dat ik nu ook voel dat ik ook er niet meer mee in zit met zo te gaan met een gitaar te pakken en iets te improviseren op het podium, om echt gewoon aan de eerste noten te beginnen en kijken waar dat je uitkomt. Zo. Wat dat wel leuk is, omdat dat iets is wat ik tot voor 5 of 6 jaar waarschijnlijk niet had durven doen. En dan wordt het ook een cirkel, hè. Dus je breekt ergens voor jezelf los uit dat stereotype, als we het zo willen noemen. Ik zou het misschien nog meer benoemen zo als het heel gespecialiseerde zo van de gitarist. Je hebt zoveel gitaristen die zo waanzinnig gespecialiseerd bezig zijn met die uitvoeringspraktijk. En dat is een keuze die je op een bepaald moment bewust of onbewust maakt. Ik denk bij mij zelfs een groot stuk onbewust. En dus je zoekt je profiel daarin. En is het zo dat je papa je dan ook als kind op die manier voedde? Ik denk dat wel. Ik denk dat het, aangezien dat het op een talige manier gebeurde, dat er enerzijds wel echt studie van de repertoire was, maar ons papa is iemand die ook heel sterk toch bezig is met de analyse van de muziek, akkoorden heel snel meegaf en die vooral, en eigenlijk ook over pedagogie zelf, omdat hij daar zoveel aan de keukentafel bij wijze van spreken over reflecteren. Dat gaat voor jullie ook herkenbaar zijn als je zo, dat je toch heel veel mee hebt van hoe dat hij op zoek was ook naar hoe ga ik dit nu aanbrengen en hoe ga ik nu eigenlijk van dat stuk van Bach zorgen dat we daar kunnen gradueel naartoe werken. En ik denk dat je op een zeker moment veel ingrediënten in je tas begint te hebben. Het is een tendens die we eigenlijk ook zien in het DKO vandaag. Ja. We noemen het nieuw decreet, maar intussen is het toch ook al terug 5 of 6 jaar in voege. We zien dat ook die verbreding zich daar aftekent. Dat je naast de vertolkende richtingen de creërende hebt, dat de compositieklassen groeien, dat er experimentele muziek gegeven wordt, muziekproductie, improvisatie worden courantere praktijken. Vind je dat zelf een gunstige evolutie? Ik vind dat heerlijk. We zijn... Ik ben heel veel in contact met kunstenaar-leraars in wording. Ik coördineer in Brussel een stukje de educatieve master, dus ik mag daar heel dichtbij betrokken zijn. En een heel veel terugkomend verhaal is, dus het zijn mensen die een domeinmaster instrument hebben behaald. En hoe vaak dat we van die mensen horen van, ik vind toch dat ik als ik zelf leerling was, dat ik toch heel weinig heb meegekregen in creëren, in improviseren. Of ik ben nu betrokken bij een project en ze vragen daar van mij dat ik dit of dat zo kan spelen, maar ik ben daar eigenlijk niet aan toe. Dat is buiten mijn comfortzone, of er wordt gejamd en ik voel dat ik eigenlijk, als ik geen partituur heb, dat ik amper kan meespelen. Dus je voelt dan vanuit dat kunstenaarschap die leervraag en het hele idee dat je vanuit, want er is effectief de richting creërend, maar ook binnen het vertolkende, met al die profielen waaraan dat we nu veel breder competentiegericht mogen werken. Vind ik dat ontzettend positief. En ik vind dat als kunstenaar die lesgeeft dan ook heel uitdagend. Zo van, hoe gaan we nu een keer dit jaar zorgen dat die noten van die toonladder van Do bij de leerlingen bekend worden, maar op hoeveel miljoenen manieren kunnen we hun daar niet als een motorisch gegeven? Ja, wat dat heerlijk is natuurlijk. Dat is echt,
Ja, en het is fijn om te horen dat je zegt, ook vanuit mijn job in de hogeschool. Want dat wilde ik u ook even vragen. Ik heb ook een eerder klassieke opleiding gevolgd, zeker in die tijd. Hè. Ik ben afgestudeerd in 2002, denk ik, in Leuven. Toch alweer een paar decennia geleden. En die opleiding was toch heel erg gericht op de vertolkende klassieke muzikant, het repertoirespel. We hadden wel een aantal vakken, praktische harmonie, maar toch eerder sumier. Ik had toch niet het gevoel als ik dan begon als leraar in de DKO, dat ik eigenlijk... ik had het gevoel dat ik nog heel wat te leren had. Ik had dan misschien het voordeel dat eigenlijk mijn eigen achtergrond en praktijk eerder vanuit de pop en de rock en de lichte muziek komt. Dus, dat ik daar voor een groot stuk wel kon op terugvallen om een antwoord te bieden op de leervraag van de leerlingen in de DKO. Want die was niet altijd zo heel specifiek klassiek gericht, vertolkend. Dus het is wel zo dat in de opleiding, althans waar jij betrokken bent, dat die brug geslagen wordt naar de nieuwe tendensen die zich afspelen in het DKO. Ja, dat is natuurlijk de verantwoordelijkheid van elke leraar in opleiding. Hè, dat je je voorbereidt op de realiteit van het werkveld. Met een heel realistisch beeld ook. Bijvoorbeeld in Brussel is het nu men noemt dat een consecutief model. Ik wil niet technisch worden, maar dat is een eenjarige opleiding die na de master wordt behaald. Dus in die zin is het voordeel dat je al gevormde kunstenaars binnenkrijgt. Is anderzijds het nadeel dat het op een heel korte tijdspanne gebeurt. Dus sowieso is het ergens hopen van ook binnen dat jaar die inspiratie mee te geven. Van gewoon die filosofie daarvan te kunnen meegeven. Van kijk, je gaat op een brede manier met jonge mensen aan de slag, jonge, oudere mensen, jonge mensen van elke leeftijd aan de slag. Voilà, Je wilt die op een andere manier voorbereiden op een leven met muziek. Zodat we beginnen te vermijden dat er mensen hun laatste jaar een toonmoment spelen en dan eigenlijk dat je die 10 jaar later tegenkomt, vraagt van wat doe je nu nog met je instrument? En dat het antwoord ofwel is niet, ofwel ik speel af en toe nog eens de stukken die ik toen op mijn laatste concert heb gespeeld. En dat is zo... En dat proberen we te vermijden. Hè? Voilà. Ja. Ik denk dat we nu verder... Het fijnste om te horen vind ik als ik een oud-leerling tegenkom. En ik woon ook in de gemeente waar ik lesgeef, dus de filiaal van de academie. Dus ik kom nogal wat oud-leerlingen tegen, met de kinderen dikwijls al in de lokale supermarkt. En als ik dan hoor, maar ik sta nu in het lager onderwijs en mijn gitaar komt er heel goed van pas. Dat is fijn om te horen. Ja, dat is echt super. Dat civiele effect wordt dan weer groter. En dan, En iedereen kan er iets mee. Ja. Terug naar de klassieke gitaar. Als niche. Heb je een voorliefde voor bepaalde componisten, bepaalde stijlen, als ik het breder zie? En wat spreek je dan zo aan daarin? Ja, dat is interessant. Ik vind dat een moeilijke vraag. Ik denk dat het iets is dat continu een evolutie is. Dat ik zo voor mezelf zo... Ik hoor heel graag oude muziek. Muziek van voordat de gitaar bestond, om zo te zeggen. En wat mij daarin aanspreekt is vaak de rijkdom van een muzikaal materiaal in alle richtingen. Hè. Zo het heel klassieke verhaal van je zit met ergens een contrapunt dat je op een instrument als gitaar heel fijn kunt gaan gebruiken, omdat je natuurlijk, je hebt altijd harmonisch gegeven vanzelf, hè. Maar we zitten ook met die 6 snaren die elk op een of andere manier hun eigen karakter, hun eigen persoonlijkheid hebben. We kunnen heel subtiel spelen met articulatie en ook uiteindelijk met dynamiek, want het cliché is altijd van de gitaar is zo stil, maar uiteindelijk is de nuance gigantisch en ik vind dat dat een muziek is die zich daar heel goed toe leent. Maar eigenlijk vind ik ben vooral fan van de ontmoeting die werken uit verschillende stijlen aangaan en wat er op dat moment gebeurt. Dat vind ik eigenlijk interessant. Of dat we hebben gisteren een Passacaglia gehoord van Tansman, dat je zegt van eigenlijk denk ik aan die Passacaglia voor orgel van Bach. En het zou toch wel heel tof zijn van gewoon die baslijn dan te pakken en eigenlijk waarom niet gewoon eentje improviseren, zo'n Passacaglia. Dat je eigenlijk tot dat soort uitvoeringspraktijk komt. Dat vind ik zelf ook het meest voedende. En daarom is lesgeven zo leuk, omdat je per definitie altijd met 36 verschillende werken op je pupieter zit. Zo is dat, ja. Dus, maar zo de vraag van wat is nu zo, dat vind ik veel moeilijker. Ik merk dat ik spontaan meer en meer ga zoeken buiten
maar dat is ook een beetje een toevallig verhaal, buiten mensen die echt voor de gitaar hebben geschreven. Ja. Omdat het proces van hoe breng je muziek die op een abstracter manier is gedacht dan voor één specifiek instrument, hoe breng je die naar de gitaar en kun je vanuit die vertaalslag eigenlijk dan nog zelf uw eigen kracht op dat instrument ook en de kracht van het instrument in het licht stellen. Zo, hè. Dus dat vind ik een tof proces. Voilà. Ja, fijn. En zijn er dan gitaristen waar je vroeger als kind of als jongere of gitarist in opleiding veel inspiratie bij vond? Ja, bij ons thuis, we hadden zo op reis, was zo'n stevast deel van onze koffer, was zo die duoplaat, of platen van Williams en Bream. Ja. Dus dat is natuurlijk, en ik merk ook nog altijd dat ik daar zo gigantisch, dat doet heel veel met mij elke keer als ik daar iets van hoor. En Julian Bream is dan, via het feit dat ik dan bij Antigone heb gestudeerd, die toch heel sterk ook in die school en die filosofie van Bream heeft gezeten. Met het recente project dat we rond de gitaar van José Romanillos hebben kunnen doen, zijn dat allemaal elementen. Je voelt op een of andere manier dat die mens heel dicht in ons leven komt. Laura Snowden komt deze zomer voor de tweede keer naar Volterra, waar we ook zo'n gitaarzomercursus hebben. En dus dat zijn allemaal mensen die op een of andere manier dat DNA van Bream ook dragen. En ik voel dat de manier waarop dat die mens naar die gitaar is gegaan, als eigenlijk grotendeels autodidact, we moeten dat zo zeggen, die dan ook de luid betrok en gevoelde dat alles wat die met die geplukte snaren te maken had en dat zijn medium kon worden om die muziek te brengen, dat greep die aan. En je merkt ook hoezeer hij daardoor losstaat ook van vele anderen. Hè? Dat je zo merkt van hij deed dat gewoon op de manier waarop hij dat kon. Ik denk niet dat iemand anders 80 jaar gitaar zou hebben gespeeld met de gitaartechniek van Julian Bream. Als je die mens zag, dat is onwaarschijnlijk dat hij dat heeft gebolwerkt gekregen. Maar als we bijvoorbeeld gisteren Laura hebben gehoord, ik denk ook zo aan mensen als Elliot Fisk, die op een of andere manier zo heel, heel extreem buiten het gewone vallen. En die doen dingen waar dat je gigantisch van onder de indruk kunt zijn. Die doen dingen waarvan dat je soms denkt van als dat de manier is waarvan. Maar tegelijkertijd, ik vind dat boeiend zo. Want waar dat ik het meeste angst voor heb, en dat zie ik wel veel gebeuren, is dat er een soort van, ik wil niet zeggen eenheidsworst, want iedereen is natuurlijk op zijn manier mee bezig, maar dat er wel zo'n soort van, om het dan toch terug te komen tot het stereotype, dat ik vind dat er veel op een soort van uniforme manier wordt gedacht over wat dat er moet staan. En misschien is dat vooral, ik zit nu nog altijd zo in die leeftijdscategorie onder 30, dus dat is dan ook zo de range. Mijn leeftijdsgenoten die heel goed spelen, die zijn vaak bezig met wedstrijden afschuimen van land tot land. En je merkt van daar zijn verwachtingspatronen waar iedereen op een of andere manier aan moet voldoen. Ja, om succesvol te zijn in dat circuit. Om daar binnen succesvol te zijn, inderdaad. Ja. En dat je ook merkt bijvoorbeeld, ik vond het heel grappig, we zijn nu op een gitaarfestival. Dat is voor mij al een heel rare, raar niet, maar het is een heel onbekende context. Ik kom daar zelden op. En ik merk dan ook hoe dat ik dat onbewust toch altijd een klein beetje heb vermeden ook. Zo. Willens, nillens kom ik toch meer en meer altijd terug in die gitaarwereld terecht. Maar, en dat je zo merkt dat er zo bepaalde concepten hangen, ook rond muzikale parameters zelfs. Hè. Dat is zo amai, jullie concert bevat minder noten dan het gemiddelde gitaarconcert, zei iemand. En ik dacht, dat is wel een heel vreemde observatie, want we spelen uiteindelijk Debussy en Ravel. Dat zijn niet de minste en we hebben daar geen noten uitgehaald, om zo te zeggen. Dus, maar dat is wel grappig, dus er zijn bepaalde verwachtingspatronen waar ik soms verrast over ben. Maar ik denk ook dat dat zich misschien dan op een bepaald moment ook weer diversifieert. Dat iedereen dan toch weer zijn eigen DNA gaat opzoeken. Maar daar ben ik het allerbangste voor. En ook dat we in die tendensen van snel en luid te willen beginnen spelen, ons te meten met andere instrumenten, dat we daar soms een stukje de ziel van de gitaar zelf dreigen te verliezen. In contact komen met instrumenten zoals Romanillos, die echt op de traditionele manier bouwt, die echt op zoek was naar die klank van de Spaanse gitaar. De klank die je hebt als je Segovia aflegt op een vinyl. En dan zo. Dat is uiteindelijk denk ik de essentie van ons instrument. En ook daar zijn tendensen, hè? De letters, maar dan ook de dubbeltop gitaar, die zijn op zoek naar meer volume. Ja, inderdaad. Maar dat is voor mij, ook in een hele constructie, maar dat is iets heel persoonlijks en dat is natuurlijk ook de school waar dat ik uit kom. Maar dat alles wat dat eigenlijk iets vastzet, om dan te kunnen dat soort van klankduw krijgen, dat is voor mij echt tegen het hele idee dat een gitaar net het instrument is. Waarom is een gitaarspelen zo fijn? Omdat je die op schoot pakt, vastpakt, tegen je hart houdt. Dat is pianospelen vond ik daarom altijd ook zo awkward. Dat is een instrument dat je letterlijk van je af
hout. Zo. Je komt daar naartoe inderdaad. Terwijl de gitaar, je hebt dat vast. Dat gaat alles wat dat er op de gitaar is inward, is dat kneden, is dat zoeken. Is dat, dus dat hele idee dat je dat instrument hebt, dat eigenlijk als een katapult begint te werken. Ik vind dat tegen de geest van, dat is natuurlijk heel persoonlijk. Hè. Ja, ja. Maar dat is dan het andere, dat ik zo merk inderdaad, van zo, de stem van dat instrument ligt op zo'n andere plek. Ja. Ja. Even verder gaand op het enerzijds, of aan de ene kant van het spectrum, de gitarist met de hele eigen persoonlijkheid. Je noemt Laura Young die hier gisteravond gespeeld heeft. Vanavond speelt Pavel Stabel. Ja, dat is juist, ja. Je noemt Elliot Fisk. Het zijn inderdaad gitaristen die, je hoort de naam en je kunt je meteen iets voorstellen bij, Ja. het is misschien een moeilijke vraag, maar hoe zie je jezelf als gitarist? Als je naar eigen opnames luistert en zo, zijn er zaken die je zegt, die zijn typerend voor mijn manier van spelen. Dat is grappig. Ik luister zo weinig mogelijk naar eigen opnames, Bert. Ik denk dat de meesten dat trouwens ook doen. Sowieso wat ik heb opgenomen is bijna allemaal kamermuziek. Dat is ook de reden waarom dat ik mij zo altijd een beetje uit mijn comfortzone val in zo'n gitaarcontext, is dat ik mij... Maar ik voel me getroost door het idee dat wat ik ga zeggen, zei eigenlijk Laura Snowden is tegen mij, en dat is toch een heel goede gitariste, maar ik voel me eigenlijk geen gitarist. Dat is zoiets iets mafs. Als ik mij nu moest definiëren, dan zou ik mij zelden als gitarist gaan definiëren. Omdat ik vind dat heel gespecialiseerde, dat iets is wat ik niet zozeer heb. En dat is een stuk, allicht gebrek aan discipline of aan een bepaalde ambitie misschien, maar ook een beetje de loop van de zaken. Zo. Dat ik merkte zelfs tegen het einde van het conservatorium, die studie, zo, dat ik dat heel fijn vond wel van met muziek of van met die muziek bezig te zijn. Maar tegelijkertijd ook dat ik dat confronterend vond, dat ik dat vaak niet gemakkelijk vond. Omdat je natuurlijk, je bent continu geconfronteerd een klein beetje met wat je kunt, maar wat je nog wilt ontwikkelen, met wat je daarvoor doet om dat te ontwikkelen. En ik heb zo ergens een beeld dat wij ooit het conservatorium meekregen van, je hebt ingenieurs en bricoleurs. Zo. En ik denk echt dat ik een geboren bricoleur ben. Dat door het feit dat ik van jongs af aan tools heb meegekregen, natuurlijk is het belangrijk dat iedereen tot op zekere hoogte ingenieur is om zijn techniek te blijven ontwikkelen. Maar het hele idee is van, je komt voor een probleemstelling te staan. Bijvoorbeeld, er is een techniek die ik niet ken. Er staat iets in dat stuk dat ik moet aan het klinken brengen. De ingenieur zegt eigenlijk van, oké, sta ik morgen om 6 uur op, ik ga een uur beginnen dat technisch opbouwen stap voor stap, om dat te kunnen gaan ontwikkelen en dat toe te voegen aan mijn techniek. Dat ben ik dus helemaal niet. De bricoleur die zegt van oké, wat is eigenlijk de bedoeling hiervan? Wat is de notie? Wat zijn de alternatieven die ik al in mijn gereedschapskistje heb zitten? En die probeert het zo op te lossen. En ik merk, dat is een stuk pragmatisme, omdat ik met heel veel verschillende programma's zit, inderdaad heel veel les geef en dus eigenlijk de facto geen tijd heb om te oefenen, moet ik dus zaken soms opgelost krijgen. Dus misschien is dat nog de beste autodefinitie, zo, dat ik eigenlijk een beetje een gitaarbricoleur ben. Hoe dat zich uit in mijn eigen spel is misschien niet zo duidelijk, denk ik, maar wel in waar ik mee bezig ben. Ja. Ik denk dat daar heel sterk in zit. Zo. Een bepaalde diversiteit, heel veel het contact opzoeken met andere instrumenten, met zaken die ik nog niet ken. Of met, ja. Zijn er zo projecten in de nabije toekomst die al gepland zijn, of projecten waar je van droomt, waar je heel erg naar uitkijkt, of waarvan je zegt, goh, dat is toch iets waar ik ooit nog werk wil van maken? Ah, ja. Ja, er zijn wel zaken die ik... Deze zomer gaan we voor de Nederlandse Reisopera met Kelly Paukes, die geselecteerd was voor de Elisabeth-wedstrijd zang dit jaar. Maar dat is net, ik vertel het erbij omdat het net zo grappig is. Hè? Dat is dan zo super ernstige klassieke muziekwedstrijd, maar Kelly is echt het voorbeeld van een zangeres die alle regels met de voeten treedt. Dus echt zo. En we gaan een soort van cabaretvoorstelling die zij al heeft geschreven, gaan we daar bijvoorbeeld spelen. En dat is een tournee, maar we spelen altijd op campings. Dus dat is zo een concept zo, maar ik vind dat dan heel grappig, omdat het dan enerzijds de reisopera heet, en dan een klassieke gitarist en een klassieke zangeres gaat brengen, en dan is dat zo totaal uit context, dus daar kijk ik wel naar uit. En dan tegelijkertijd zijn we nu met het Medio Siglo project, dus op die gitaren van Romanillos, beginnen we zo aan een stukje tournee voor deze zomer. Dat is wat er voor deze zomer op de agenda staat, daar kijk ik naar uit. En dan is zo, dat begint zich stilaan een klein beetje aan te kondigen dat ik misschien toch nog eens terug richting het soort van opzetten van een solo-project zou gaan. Of een keer toch een solo-opname maken. Ook met
met nu een stukje zo'n eigen gitaarklas te hebben. En allee, voel ik van, het zou kunnen een goed moment zijn om daar toch ook eens mee bezig te zijn. Al is het maar om die ervaring dan weer te kunnen gaan delen en door te geven aan studenten. En dan is altijd de eerste vraag, wat zou je dan opnemen? En dan denk ik dat het echt iets zou worden van, ja, wat ik daarnet eigenlijk zei. Dat ik dan heel graag zou arrangementen maken van zaken die ik zelf mooi vind, uit niet gitaarmuziek of zo, en dat dan daarop brengen. Dus dat is een ding. Ja, en met elk ensemble heb je natuurlijk vanzelf altijd ergens wel ambities of plannen. Of wat dat we heel graag zouden doen met het gitaar-piano duo, met Adentro. Is ook eens een programma of een album samenstellen met werken die we echt zelf laten schrijven voor het duo. Omdat dat is in verschillende etappes gegaan. Eerst zochten we bestaand werk, meer en meer zijn we dan uitgekomen op arrangementen. Je blijft ergens proberen van die bibliotheek aan te leggen, maar gaandeweg beginnen mensen nu te contacteren of kom je anderen tegen die er ook mee bezig zijn. En je hebt zo ergens zo echt het klassicistische repertoire, maar dan moet je dan echt op romantische gitaar en pianoforte kunnen spelen, vind ik. Dan hebben we zo'n aantal werken uit de 20e eeuw. Met die arrangementen breiden we het scala al uit. Maar nu dat we stilaan beginnen door te hebben hoe dat die combinatie werkt, omdat het zoiets uitzonderlijks is toch met die gitaar en die piano, zou dat wel fijn zijn. Van dan ook zelf ergens nog een bijdrage te doen aan dat repertoire. Dus dat is dan bijvoorbeeld ook zo een plan. Ja. Fijn, heel veel dingen om naar uit te kijken. Ja. Goed, Maarten. Ik denk dat jij over korte tijd een vlucht terug naar België hebt. Ja, dat klopt. Ja. En ik heb eigenlijk mijn lijstje zo, ben heel blij. Ik heb je kunnen vragen wat ik in gedachten had. Fantastisch. Dus ik vond het heel erg fijn om dit gesprek hier in Litouwen met je te hebben. Ja, dankjewel Bert. Ik ben ook heel blij. Ik zie er naar uit om je binnenkort terug in België te ontmoeten. Ja. Heel erg bedankt, Maarten. Merci. Tot binnenkort. Met veel plezier.